Wij komen nooit meer samen, de wereld drong zich tussen beiden. Soms staan we beide 's nachts aan het raam, andere sterren zien we in andere tijden. Of ben ik troef, omdat ik traag ben, nooit de wijde wereld inga. De zee trekt onder de nacht naar vele verlaten stranden. Als een vloeibare wind is zijn kracht en zou. Het zand ligt wit onder de zon. Het is heet, die zomer van 1964. Ik lig onder een rieten parasol. Zij was bevrijd. Liefde. Liefde is niets dan dagelijks verder gaan door dorre woestenijen. Om na de nacht samen moe weer op te staan uit duistere vallei. Na lange dagen door de storm geteisterd en somtijds uit de kooi gesmakt te zijn. Het is de kern van Slauwerhoffs bestaan. Het ene is niet goed en het tegendeel bijna altijd ook niet. Wat blijft is het verlangen. Slauwerhoff kan als geen ander de wind van het verlangen laten opsteken. Verlangen naar liefde, naar een gedroomde vrouw, naar het verleden, naar de zee, naar de horizonnen, naar gedroomde eilanden. Verlangen is bij Slauwerhoff geen verkwisting. Zolang ik kan pijn. Op zijn kant.